zo mooi aan de sport? Wat is er zo mooi aan de sport? Ja, dat is moeilijk te omschrijven. Wat ik er zelf mooi van vind is gewoon dat er alles in zit wat jij ook in je dagelijks leven kunt gebruiken. Je moet snel besluiten nemen, je moet anticiperen op allerlei mogelijke situaties. Je moet als team optreden, je moet met elkaar samen iets doen. Maar het gaat er vooral om dat het dus een familiair iets is. Dat is met tafeltennis in het algemeen toch wel, dat de familiebanden dus wat intensiever zijn, zeg maar, qua sport. Als je dat virus hebt, ja, dan gaat dat vaak over in anderen van je familie. Ja, en dan blijft dat gewoon zo. Wat is dat virus? Dat virus is dat je dus gewoon niet meer kunt ophouden met spelen met tafeltennis. Wij hebben hier mensen gehad die jaren weg zijn geweest. En dan komen ze in één keer terug omdat er toevallig een kind wil tafeltennissen, kennis wil maken met het spelletje. Die komen dan, hé verrek, ben jij dat? Ja, hoi, dat was lang geleden. Ja. En dan, verrek. En dan komen ze 2 of 3 keer en dan zeggen ze, hé, ik wil ook nog wel spelen. En dan duw je een beetje in de hand en dan kan het alweer gebeurd zijn. En dat is dat virus weer. Ja, misschien is het Huub zijn enthousiasme wel tot mensen hier lang blijven hangen, maar dat weet ik niet. Ik zie het inderdaad minder bij andere verenigingen dat mensen zo lang blijven spelen en dat is op zich wel leuk hier. En hoe ken jij Huub? Wat voor persoon is het? Ja, tafeltennisfanaat eerste klas, hè. Heel gedreven. Altijd, zolang ik hem bekend was, hij al trainer eigenlijk. Van mijzelf trouwens ook, maar al van heel veel mensen. Eigenlijk een echt super verenigingsman. Huub is een man die altijd doorgaat. En soms met oogkleppen op, maar dat heb je ook nodig in een vereniging. Dat je dat... maar hij blijft maar steeds doorgaan en het is ook een stuk van zijn leven. En de tafeltennis dat zit hem in zijn bloed. Ik heb Huub natuurlijk als eerste leren kennen als mijn eigen trainer. En dat was gewoon een beetje, niet een strenge trainer, maar wel iemand die wel van discipline houdt altijd en nu nog steeds. En later dan word je iets ouder en dan ga je het ook over wat andere dingen hebben als alleen maar over de trainingen zelf als speler. En toen kwam ik dus ook met hem in de TC te zitten. En dan zie je gewoon dat voor Huub is tafeltennis echt zijn alles eigenlijk. Hij is er elke dag en hij heeft er alles voor over en ik kan er uren over vertellen. En het is gewoon iemand die alles doet zonder te zeuren. En ik kan er eigenlijk alleen maar bewondering voor hebben. En wat zijn jouw taken hier nou precies? Wat zijn mijn taken hier allemaal? Nou, ik ben gewoon onderdeel van deze vereniging van 160 leden. En ik doe omdat mij dat veel plezier doet, doe ik trainen geven, begeleiden en allerlei andere handspandiensten voor zover ze nodig zijn en dat de leuk zijn om te doen. En hoe vaak ben je hier? Elke dag. En hoe lang zit je dan al bij Red Stars? Ik denk 45, 46 jaar zoiets. Dus dat is een heel eindje. Hij is ook heel lang mijn trainer geweest, ook heel lang mijn coach geweest. Dus we zijn natuurlijk heel veel uitwedstrijden zijn we wel wat langdurig op stap geweest. Want tafeltenniswedstrijden duren nog vrij lang, een uur of 4. En dan na afloop willen we nog even een biertje gaan doen. Dus. Maar we zijn al in verre woorden geweest. Ik ben met Huub in Franeker geweest, dat we een van de discotheken na afloop van de wedstrijd gingen. En dat we nog verwelkomd werden door een soort Major Boshart als uitsmijter van 80 jaar. En die leed ons s'avonds nog, die deed ons uitgeleiden ook uit de kroeg. En 's nachts om 4 uur ben ik met Huub dan teruggereden vanuit het verre Franeker. Maar ja, dat zijn we dingen die maken we zo mee. En ik ben natuurlijk ook nog eens naar een interland geweest in Frankrijk. Heel lang geleden. En dan leer je elkaar toch wel op allerlei verschillende manieren kennen. Maar feit blijft gewoon natuurlijk altijd super gedreven iemand is. En tafeltennisfanatisme, dat straalt er vanaf. Hè. Dat is ongekend. Je moet zo, kijk, jonge mensen hebben andere ideeën, dus daar kun je wel wat mee doen. Dus dat kan van alles betekenen. En de nieuwe ideeën, daar moet je ook in de tijd zelf meegaan. Kijk, en het is vaak zo, als jij wat ouder bent, dan ben je vaak genegen om vast te roesten. Dat moet ook niet. Dus daar heb je jonge mensen bij nodig, die je dan toch stimuleren, min of meer, als je dat tenminste open voor staat, om te veranderen. Nou ja, en ik denk dat wij hier redelijk goed met de tijd mee willen gaan. Ik ben nu sinds een jaar voorzitter van de technische commissie.
En de technische commissie is eigenlijk de commissie die alles regelt wat met eigenlijk tafeltennis vooral te maken heeft. Dus trainingen, competitie, toernooien. En wij proberen een beetje de jeugd te begeleiden. Maar dat betekent voor jou ook dat jij als best wel jongere beslissingen moet nemen over andere spelers. Ja, dat klopt wel. In het begin toen ik in de technische commissie zat, toen speelde ik zelf ook nog competitie. En toen inderdaad was het af en toe wel moeilijk. Maar gelukkig waren er toen wat meer ouderen om me heen, zoals Huub Thijssen. En zij zorgden er dan wel voor dat ik die beslissing niet alleen hoefde te nemen. En toen, zo kwamen we er eigenlijk gezamenlijk altijd wel uit. En het was niet zo dat ik daardoor in een vervelende positie terecht kwam. En op welk niveau speelt jullie? Het eerste herenteam speelt nu, wat je hier ziet links, dat is eerste divisie. Dat is op één na het hoogste niveau in Nederland. En dan hebben wij, denk een jaar of 3, 4 geleden de laatste keer gespeeld. Dus we zijn dan gepromoveerd, maar door de omstandigheden gedegradeerd we nu weer. Maar voor die tijd hebben wij toch wel, ik denk eerste, tweede divisie. Daar spelen we denk ik alles bij elkaar zo'n 20 jaar. Dus dat is op zich niks mis mee, dat is gewoon goed. En bij de dames hebben wij 16 jaar eredivisie, eerste divisie gespeeld. Met 1, 2 teams. Het hoogste wat we met de dames ooit gehaald hebben was derde van Nederland, 2 jaar op rij. Dus dat is goed. En hoe staat het nu eigenlijk met de damesteams bij jullie vereniging? De damesteams op dit moment hebben we er eventjes geen meer. Wel heel lang een damesteam gehad. Het heeft dan eerste divisie en eredivisie gespeeld. Maar omdat tafeltennis is gewoon een iets kleinere sport. En iedereen werd wat ouder en op een gegeven moment waren er eigenlijk te weinig spelers vanuit onszelf die wij in het team konden laten spelen. Dus toen is er maar voor gekozen om het op te heffen en zijn de dames die er nog waren bij de heren gaan spelen. Maar het is natuurlijk wel onze ambitie om binnenkort of over een tijdje weer een damesteam op te richten. En we hebben 3 meiden en die hebben afgelopen seizoen landelijk aangespeeld. En die zullen wel in de toekomst sowieso damesteam kunnen gaan spelen. En je speelt in Heren 1. Ja. Hoe gaat het met jullie? Ja, een beetje pijnlijk. We zijn vorig seizoen kampioen geworden, het seizoen hiervoor, en zijn gepromoveerd naar de eerste divisie. Maar dat is een beetje misgelopen dit seizoen. Onder andere omdat ik zelf geblesseerd ben geraakt, dus ik heb heel het seizoen niet kunnen spelen. En ook 2 teamgenoten van mij, de ene is ook 2 weken geblesseerd geweest en de andere had toch een aantal verplichtingen buitenshuis. Die kon niet, dus kortom drama seizoen. We zijn gedegradeerd en nu gaan we volgend seizoen maar weer opnieuw proberen. En wanneer hoop jij weer te kunnen gaan spelen? Nou, ik hoop weer in januari weer helemaal fit te zijn, dat ik dan weer 100% verder kan. Nou, die nieuwe locatie, dat is zoals het er nou naar uitziet, gaat dat inderdaad zeker door. Dat zit veel idealer als hier. Want hier zit je aan de rand in een wijk, want hier komen nog mensen binnen die niet eens weten dat dit een tafeltenniscentrum is. Want die komen aan de buitenkant, zie je er niet aan af dat hier een sporthal is. Deze plaats in Bruxelles daar willen ze wel anders. Dus we hebben met de gemeente hele goede contacten en een hele goede afspraken gemaakt. Dat we nou volgend jaar, als het goed is, gaan we volgend jaar juli gaan schoppen in de grond. Dus als je dadelijk daar op het sportpark zit, daar komen voetballers, daar komen handboogschutters, daar komen volleyballers, daar komen handballers, alle sporten komen daar. Dus dan zit je daar veel centraler. Het gevolg is dat daardoor de neiging is, oh vrek, daar is wat te doen, want er staan auto's en noem maar op. En dan komen ze binnen en dan gaan ze kijken. En dat is alleen maar om te kijken van wat is dan te doen. Dus voor de openheid is dit beter, denk ik. En wat zijn jullie wensen dan voor het nieuwe gebouw? Nou, we hebben toen met onszelf hebben we afgesproken dat we minimaal hetzelfde willen als wat we nu hebben. Dus qua grootte van de zalen en zo. En tot nog toe is het schetsontwerp zo dat het in ieder geval op dezelfde voet verder kan gaan. En we willen deze grootte van zaal vooral omdat we ook beste ambities hebben om door te groeien en om eens een keer wat meer te kunnen. En dat kun je alleen maar als je zo'n accommodatie net als deze hebt. En wat is nog een
droom die jij zou willen meemaken met de vereniging? Wow, een droom hoor. Er zijn al heel wat dingen zijn uitgekomen en die kun je niet spreken direct over een droom. Maar het zou wel leuk zijn als er ooit een keer zou kunnen gebeuren dat we met de heren ook een keer in de Eredivisie, al is het maar een seizoen zeg maar. Dat zou wel leuk zijn. Voor de vereniging ook. Bij de dames hebben we het al gerealiseerd. En ja, laten we hopen dat het weer een keer terugkomt. Goed, dat is dan een ander verhaal. Maar laten we het hopen. Wat is voor jou een bijzondere herinnering aan de vereniging of iets dat je heel erg is bijgebleven? Nou, heel erg bijgebleven is, sportief gezien vooral, is dat het dus op een punt na de Eredivisie gemist hebben met Heren 1. Welk jaar weet ik zo niet, maar dat was een markant punt en dat vond ik eigenlijk wel jammer, ja, dat we dat niet haalden. En daarom is dat nog steeds de droom? Ja, klopt. Ik zeg wel eens mij, al word ik 100, wil ik nog met de tijd mee. Alleen ze moeten wel accepteren, 100 jaar, die zal misschien wat trager zijn om dat begrip te kunnen vormen, maar het is wel nodig. En als je 100 bent, dan kom je hier nog steeds? Waarschijnlijk wel, ja. Als ik hier woon en zo en ik ben mobiel of wat ook, dan kom ik hier waarschijnlijk nog steeds in.